Ja, dit is mooi, dit is mooi, dit is mooi, dit is mooi. Nou maar zo rond. The sun hits like a bullet of fate, and then suddenly I'm wide awake. Mooi ontvleien, dat is eigenlijk de spanning. Iets bouwen, iets in elkaar zetten, iets maaien. En dan op dat moment dat er lucht in gaat, dat is uur u. En dat is, ze hebben nog vlinders in de buik, daar ben ik een beetje te hard voor. Maar dat is eigenlijk wel het geval. These will be the years. These will be the years. The lights will all appear. These will be the years. En wat vind je nou zo mooi aan het vleien? De concentratie die je nodig hebt, dat vind ik wel, nou ja, dat houdt me wel een leuk gevoel. Dat is wel een heel volwassen antwoord. Nou ja, dat... Als je vleenen ben je wel een beetje volwassen. Tenminste, Nou, en, zo voel ik me. Oké. En ja, helemaal dat is prima. En dit toesteltje werd er nou maar vlucht. Dat hebben we dus als bouwdoos gekocht. En om dat wat te leren, hebben we die te ger in elkaar zetten. En zo moet je eigenlijk langzaam mee qua bouwen in een hobby groeien. Dus hij is een protoleed van die paken? Ja, eigenlijk is alles. Oké. Ik dacht eerst, ik had dit. Nou, het zal wel, het is toch zo makkelijk als wat, maar... Nou, Dat weet net. nee. Maar hij is dan wel eens een flint in Delft wat litten? Ja. Min. Ja, dat klopt. Toen voelde de motor uit en nou ja, ik weer te 4 voet. Nou ja, toen jij ik de motor al net. Ik hou hem precies zo als had ik hem eerst hier. En toen had hij geen gang meer en toen draaide hij een spin. Dat is weer gebeurd. Ja, Nou, dan moet je weer naar je maatje. nou ja, daar stiet hij in. Ja, nou. Maar daar ging ik dan voorlopig nog net mooi van. Ja, moet je door een keer wel. Valt wel Ja. maar. Komt helemaal goed. Boeien. Hoi, Wat ben je aan, man? dat is juist wel ook in het schilderie. En je had wat moestuintje bij? Of, Ja. Ja, ik ga eerst een volkstuin gaan, maar dat red ik net meer op. Vanwege de regen en de wijn, dat wil net meer. Dus je moet het wat rustig gewoon van? Ja. Lukt dat een beetje? Nou, nee. Want ik ben nog zeer actief in de voetballerij. Ik ben zeg maar boksen schoonmaken en velden kalken en al die dingen meer. Nog 12 jaar en dan doe ik dat al 50 jaar, dus Zo. dat is een beetje een hobby, hè? Ja. Ja. Maar welke club doe je dat dan? Bij BCV. Dat is de Snijsploeg, de christelijke club. En dat doe je dus al 48 jaar? Ja. Ja, daar heb ik haast een standbeeld aan. Hè? Dat zeiden ze wel, maar voor mij hoeft het net, hè? Oh. Nee. Maar er is wel sprake van? Ja, ze praten er wel over. Omdat er ben al verschillende die ben een erelid of die zijn lid van verdiensten. Dat zou vallen hier, maar daar zijn we nu nog nooit wat in. Dus nou wordt het wat extra, dacht ik. Ja. En waarom doe je dat dan zo graag? Nou ja, het is ten eerste was nog gast, hè? Dat, Ik vind wel een beetje triest dat je dat zo zegt. nou, nee, ik ben net triest. Het is gewoon zo, dat was lekker aardig. En dan kerstvallen minder. Maar de box is geen mooiste slag het wel. Ja, dat is maar een beetje werk, joh. Smiet er een beetje wet er trekken er terug in en dan weer klaar. Hoppakee. En dan nou even nooit zitten in de kantine? Ja, mij verdienen al, ja. Bij mij verdienen een jaar of half uur ben ik pas thuis. En dan een beetje naar de achterlijn hierheen? Of, Het gebeurt wel eens dat ik wel eens wat te vol op ha.
heb je nog het keiskeren. De hele de vacht van de koen af, van de kei af. Waarom? Nou, wij hebben gekozen en we dachten, nou, doen we even iets hier op een keer verzinnen en dat vond ik wel leuk. Ja, dichtbij natuurlijk. En ja, dus ik wat mooi bisten en dat is ook wel leuk. Dat doen we ons nooit. Dus, nee, nooit. Nee, we zijn net een boerenleven. We hebben net zo goed mooi. Nee. Maar hoe ben je hier dan te lonen gaan? Nou, Ik ben hier en ik heb mijn hart soms. En dan hier ga vragen wat ze mooi was van het kleur. Dus Ja, zij is gewoon nooit. En hoe gaat het? Nou, het is wel wat spannend, omdat ze wel vaak trappen en zo. Maar ik vind het wel heel leuk werk. ja, ze zijn soms wel wild, maar de jongste net, maar ja, de oude moet ik gebeuren dus. Ja, deze vooral, die ben wel wat hoe het wereld gesloten. Waarom maakt het eigenlijk? Nou, het is skin, want ze Van zijn altijd hygiëne. vies. Ja. Altijd, ja, ze poepen hoe je heen en nou ja, de kei oer de keizers maar. En Als ik in hier heb, kinderen geen poep in de die vacht vers komen. zitten, nee. Het is puur van hygiëne alles. Oh, de kinderen hier. We wisten het helemaal kriegel van het... Ja, ik vind het wel schattig, maar op best heel helemaal wie het wel het lekker is. Dat vind ik wel een beetje vies, maar ze zijn weer wel lief, sommigen. Dus we hebben het oors dan achter de kassa of zo. Ja. Het is wel mooi, maar kwijl en stront en... Het eerste wat we dachten, nou dat we het skaters onder de douche natuurlijk.